Het is een training hoe je zo goed mogelijk gebruik kan maken van Europese subsidies. En dat in Brussel is het nogal het is heel lastig om te snappen hoe je dingen daar moet doen. Terwijl er tegelijkertijd toch wel heel veel geld is. Geld wat ook voor Aruba van belang is. Aruba die heeft bij Mike Eman gezegd dat ze in 2020 misschien al energie-neutraal zouden willen zijn. Nou, in dit programma wat vanmorgen gepresenteerd is, daar zitten subsidies waarbij je dat beter en sneller mogelijk kunt maken. Dus op zich zou die gelden in Brussel heel erg interessant voor Aruba kunnen zijn. En tegelijkertijd is het moeilijk om die subsidies los te krijgen. Dus zo'n training is dan heel erg zinnig. En ik hoop daar ook een bijdrage aan te hebben geleverd. We zijn wat meer de diepte ingegaan over de onderwerpen en dan kom je dichter bij wat hier op Aruba echt kan gebeuren. En ik vond het interessant om te zien dat er dan een hele discussie ontstaat over het gevoel dat men heeft om een betere infrastructuur te hebben voor de mensen die mee willen doen aan de programma's. We hebben gekeken naar vragen uit de zaal van wat voor onderwerpen willen jullie mee aan de slag. En dan hebben we live online in de programma's van de commissie gekeken welke mogelijkheden daar op dit moment openstaan. Iedereen hier zou daar in principe aan mee kunnen doen. Alleen is natuurlijk wel de vraag of ze de goede partners vinden om dat ook echt te doen. Er waren weer veel mensen en ook studenten deze keer. Dat was erg leuk om te zien. Dat zijn uiteindelijk degenen die ook in de toekomst onderzoeksvoorstellen gaan schrijven. Hopelijk ook voor Horizon 2020. Er zijn twee websites waar mensen op kunnen kijken. De eerste is de Participant Portal. Dat is een belangrijke website omdat je daar kunt zoeken op het topic wat je interesseert. En of er inderdaad in Horizon 2020 mogelijkheden zijn om geld te krijgen. En het andere is een andere website waar een projectendatabase is van al gefunde projecten onder KP7. En dat is het programma wat voor Horizon 2020 er was. Dan kun je zoeken naar al bestaande projecten om te zoeken naar partners. Vanuit de zaal was er veel interesse voor de website. We zagen ook toevallig een praktisch voorbeeld van iemand die op dit moment bezig is met een voorstel. Die aangaf, nou ja, zo heb ik gezocht. En diabetes was zijn zoekterm en daar kwamen inderdaad mogelijkheden voor funding uit. Maar hopi mas miho kayera, ayera tawting hopi information over die topico nang kuting die programma, tambe tawting hopi information over die voor- en nadelen nang ayera. Awe nos tawata mastriba parti praktipo undo kuno so duna tres hende kuting experiência de programa nang, pat duna nang experiência na participante nang to. Essa by hopi bong dor kuno so hay hopi de nobo e hende nang tambe ku asali a haya mas information tambe kong nang por participar, pero information nang tawata hopi interessante. Universidad a pidi pating mas hende kinanang e hopi di nang tawating docente nang di universidad ku tawata yera e awe tambe nang tawating session undo ku estudiante ku information pa estudiante nang e ora nang abini tambe pa information nang.